Festival di Buchi, sì! Festival di Buchi, sì! Festival di Buchi, sì! Hey, hallo, leuk dat jullie kijken. Mijn naam is Petra Hezen en ik woon in Nederland, om precies te zijn, in Arnhem. Daar woon ik met mijn man en 2 kinderen. Ik maak tekeningen voor onder andere boekjes voor beginnende lezers, educatieve boeken die je kan gebruiken voor spreekbeurten, kijkplaten waar je van alles op kan zien, prentenboeken en ik heb 2 prentenboeken zelf geschreven. Jammer dat ik jullie niet in het echt kan ontmoeten en Aruba niet in het echt kan zien, want ik vond het een grote eer om illustraties te mogen maken voor het geschenkboek, samen met een Arubaanse illustrator. Maar gelukkig kan ik jullie wel laten zien hoe je kan worden wat je wil, met een beetje fantasie. Kijk maar mee. Een van de verhalen in het geschenkboek gaat over Armin de danser. Hij gaat graag naar school. Hij is leergierig. Maar hij houdt er niet van om met andere kinderen te spelen of zelfs te praten. Armin luistert goed in de klas. Hij zit in de kring, maakt zijn lessen, kan zijn naam schrijven en tot 20 tellen. Hij maakt een kasteel van blokken, een ruimteschip van Lego en kleurt mooi binnen de lijntjes. Maar zodra de juf hem met andere kinderen laat spelen, doet hij niets meer. Alleen wanneer de juf muziek opzet, komen zijn handen uit zijn zakken en klapt hij mee op het ritme. Op een dag vraagt de juf aan de kinderen wat ze willen worden als ze groot zijn. Mariana wil kok worden, Igor monteur. Sebas zegt dat hij kapitein wil worden van de grote schepen die hij in de haven ziet. Armin blijft stil, hij kijkt omlaag. Een paar dagen later vertelt de juf dat er een grote show komt. Elke klas mag 1 leerling sturen om mee te doen. De klas die wint krijgt een mooie prijs. De kinderen klappen enthousiast. Een paar kinderen roepen dat ze met hun zangtalent of gekke kunsten de show wel kunnen winnen. Maar niemand denkt aan Armin. Hij valt niet op, omdat hij altijd zo stilletjes is. Maar de juf ziet hem wel. Ze zet een liedje op en in no time beweegt Armin mee met zijn heupen en zwaaien zijn handen mee. Met gesloten ogen danst hij de klas rond. Zijn verlegenheid verdwijnt door zijn zelfvertrouwen. De kinderen vinden dat Armin de show moet winnen. En dat doet hij. Hij is niet langer bang om te laten zien wie hij is en wat hij kan. En kijk, zo danst hij vrolijk het plein rond. Vroeger in de klas was ik net als Armin, stilletjes en verlegen. En hoorde ik vaak, Petra, let eens op, zit niet zo te tekenen. Ach, andere kinderen hadden al heel snel door dat ik goed kon tekenen. En ik moest daarom vaak iets voor ze tekenen. Wat ik later wilde worden wist ik niet. Misschien wel badjuf of dierenarts. Maar mijn moeder zei, je kan zo goed tekenen. Waarom word je geen illustrator? Dus ik ging naar de kunstacademie en ik leerde daar wat ik altijd al deed. Mijn fantasie gebruiken. Zo, we gaan beginnen met een fantasietest. Ik ga mezelf testen of ik nog een beetje fantasie heb.
heb hier een bakje. Daar heb ik allemaal briefjes in zitten. Kijk, ik doe nog een paar erbij. Zo. En daar staan afbeeldingen op. En daar ga ik iets mee doen. Eens even kijken. Wat heb ik hier? Een voetballer. Oké. Ik heb niet zoveel verstand van voetbal. Dus ik weet niet of dit een goede sterspeler is hoor. Neem me niet kwalijk als ik de verkeerde heb. En ik heb een gieter. Oh, een voetbal en een gieter bij elkaar. Dat wordt spannend. En ik heb een strand en een zee. Oh, een heel tropisch gebeuren. Oh, dat is meer jullie strand, hè? Bij ons hebben ze ook mooie stranden, maar dit is wel heel mooi. Wie weet is het wel bij jullie. Nou, en met deze 3 moet ik dus iets gaan verzinnen. Ik moet mijn fantasie dus laten werken. Oh, voetballers. Nou, weet je wat? Ik ga hem gewoon tekenen en dan zie ik wel. Een voetballer tekenen. Nou, doe ik ook niet echt dagelijks hoor. Ze hebben altijd een beetje hip haar, hè? Dus ik zet de haren maar recht overeind. Komt het altijd wel goed. Zo. Hopla. Hij lacht natuurlijk, hè. Ja, nou. Hij moet natuurlijk een beetje actie, hè. Dus. We moeten hem een beetje beweging geven. Hopla. Oh, hij heeft net gescoord. Zie je dat? Hij juicht zo. Yeah! Ik heb een goal gemaakt. En dan rent hij natuurlijk over het veld. En zijn broekie en zijn shirtje. Zo. Voetbalschoenen aan. Met nopjes eronder natuurlijk. Oh, niet te lange benen, want dan valt hij buiten boord. Zie je dat? Dan valt hij van het beeld af. En nou, zo nog een streepje hier en een streepje daar. Even kijken, ja, dit is natuurlijk een oranje speler met een leeuw op zijn borst. Nou, die laten we gewoon weg. Dan kan het van allerlei, kan het een clubspeler van iedere club zijn. Dan krijg ik ook niet ruzie met jullie natuurlijk, hè. Stel je voor dat ik het verkeerd heb gedaan. Nou, hopla, die mag je zelf invullen. Ik heb ook geen kleurpotloden, dus ik kan er geen kleurtje aan geven. Nou, eens even kijken, de gieter. Wat gaan we met de gieter doen? Een voetballer en een gieter. Ja, hij speelt natuurlijk op gras. Maar er bloeien geen bloemetjes tussen natuurlijk. Dus ja, gas moet je natuurlijk wel water geven. Dat zou iets met elkaar te maken kunnen hebben. Nou, weet je wat? Ik maak even een vuistje. En dan geef ik hem een gieter in zijn hand. En dan zien we wel weer verder. Oh, nou, het is een beetje een vreemd vormpje geworden. Maar iedereen kan zien dat het een gieter is. Je mag ook fouten maken natuurlijk, hè. Het gaat om je fantasie. Dan mag je best wel een beetje foutjes maken. Dan maken we een vrolijke gieter ervan. Nou, uit de gieter komt natuurlijk water. Straaltjes water. En wat hadden we nog meer? Oh ja, het strand. Het strand. Ja, normaal loopt hij natuurlijk op gras. En nou, beachvoetbal. We maken een strand. En daar liggen natuurlijk schelpen. Zo. En bij jullie liggen de hele grote schelpen, hè. Dat hebben we hier niet. We hebben wel kwallen. Kwallen liggen er genoeg op het strand hier. Een beetje. Kijk, een mooie schelp. Nou, weet je wat? Dan doen we er gewoon een kwal bij.
Ik hoop niet dat de voetballer erover uitglijdt natuurlijk. Heeft hij een blessure. Blessure door de kwal. En nog een paar schelpjes erbij. Oh, natuurlijk een krab. Een krab. Zo. En wat ziet hij? Oh, lekkere voetbalbenen. Daar ga ik eens eventjes lekker in mijn scharen inzetten. Even kijken, krab. Hoeveel poten heeft een krab? Ja, dat moet je allemaal bestuderen natuurlijk als je illustrator bent, hè. Stel je voor dat je een pootje mist. Dan klopt die niet. Nou, en natuurlijk de zee zelf. Een horizon. Hoeft alleen maar een lijntje te zijn. We moeten wel recht tekenen natuurlijk, hè. Een beetje een golvende horizon. Nou ja. Als tekenaar mag je alles, hè. Dan mag je heel veel. Heel veel. Golven. En hier en daar komt er even een visje naar boven. Komt even kijken. En een visje die uit het water springt. Dat is ook altijd leuk natuurlijk. Bloep, bloep, bloep. Oh, een haai. Ja, natuurlijk. Even een vin tekenen voor de haai. En nu een zonnetje. Nou, dat schijnt de zon natuurlijk. Hè? Nou, hier niet altijd hoor. Maar een meeuwen. Wacht even, meeuwen. Meeuwen in de lucht. En dus, ja, er moet er wel licht zijn. Weet je wat? Kijk, bij ons heb je windmolens. En hier heb je gewoon stadionlichten. Stadionlichten die in de zee staan. Dat is toch leuk? En dan staat er hier ook één. Ze zijn niet zo hoog dit keer. Nou ja, van die lampen, hè. En kijk nou, lichtbundels eruit. En hier staat ook nog een stadionlamp te branden. 4 in totaal. Nou, kijk nou, we hebben een soort strandvoetbal. En nou, als we nou de lijnen doortrekken, kijk, dan wordt het een beetje een voetbalveld. Zo. En dan moet er wel een middenstip zijn. En nou, er zwemmen nou net die haaien natuurlijk. Kijk, de haai zwemt precies in de middenstip. Zo. Ja, dan moet hij ook een bal. Weet je wat? Hij heeft de bal natuurlijk lekker geprikt. Die zit aan zijn... Kijk. Zit aan zijn vin. Ja. Komt er die haai. Dat de voetbalwedstrijd niet door kan gaan. Komt er de haai. Kijk eens. Nou. Een beetje een rommeltje. Maar we hebben toch een tekening gemaakt. Met de voetballer. Het strand. De zee. En wat hadden we nog meer? De gieter. Ja. Nou, geslaagd toch? Beetje fantasie gebruiken. Nou, hebben we gedaan. Dus dat verdient een mooie krul. Tadaa! Hopla! Als illustrator kan je dus allerlei dingen verzinnen vanuit je fantasie. En je kan dus ook allerlei beroepen verzinnen. Zo verzon ik een vrolijke vlindervanger en een cocktailegel die cocktails brengt en cocktailprikkers op zijn rug heeft. En een slang die een parasol draagt, een parasolslang dus. Of een huttenversierster, of een plankenbijter. Of wat dacht je van een flamingo die sterren stralend helder wast. En op Aruba vallen er soms boeken uit de lucht, dus kun je boekenvanger worden. Leuk hè, wat je allemaal met fantasie kan doen. En dat kunnen jullie ook, want ik heb een opdrachtje voor jullie. Bij het verhaal van de piraten mogen jullie een fantasieberoep verzinnen. Met bijvoorbeeld de kapitein, of de vliegende vissen, of de zwaardvis, of het schip, of de haaien. Nou, je kan van alles verzinnen en het mag zo grappig en gek zijn als je wil. Dus pak papier
en een potlood of kleurpotlood en ga aan de slag. En ik zou het leuk vinden als jullie het opsturen naar mij. Want dan kan ik het op de site misschien zetten van mij. Ik zal straks het adres geven. En wie weet zie ik jullie nog een keer. Dat zou ik wel leuk vinden. Ik hoop dat jullie genoten hebben. En tot ziens. Dag!